Van 6 gouden balkies. In de eerste positie gemiddeld 93,3%, maar is zelf gewerkt. Nummer 2, 90,5%, Johan Tij Polsen. Drie, Karl Maritz. Nummer 4, Johan Polsen. Vijf, Genevieve Bota. Zes, Erike Stapelberg. Tara Goldschach, 7. Acht, Amy Kos. Gesamentlik 9de, Pieter de Tooy. Karen Basson. Onderscheid ook voor hierdie seens nog.